Sinds vorige maand bestiert er een nieuw vrouwennetwerk in Noord-Nederland. Bij u in de studio twee initiatiefnemers van dit netwerk. Carina Roemers en Aisha Krako-Brandsen. Een hele goeie morgen. Goedemorgen. Of Goedemiddag alweer. Ja. Tijd gaat snel. Goedemiddag, maar wel, ik zei ze vanzelf. Nu schakel ik even over in het Nederlands dus. Een nieuw vrouwennetwerk. Hoe zijn jullie zo op het idee gekomen? Ik was 1,5 jaar geleden op een business event op Curaçao. En er stond een grote spreker, een goeroe, stond op het podium. En er zaten 220 Nederlandse ondernemers in de zaal. En op een gegeven moment was er een half uurtje over in het programma. En mochten de mensen in de zaal vragen stellen en elkaar tips geven. En toen kwam ik erachter dat er zoveel kennis in de zaal zit vaak. Dat zoveel mensen die zo'n event bezoeken zoveel kennis en kunde hebben en elkaar zo goed kunnen helpen. Op een gegeven moment kon die goeroe eigenlijk wel weglopen van het podium. Want de mensen in de zaal konden eigenlijk het met elkaar wel doen. En toen dacht ik, als we nou eens iets kunnen bedenken waarmee al die mensen die in de zaal zitten met al hun kennis en expertise, zodat nou bij elkaar kunnen brengen op structurele basis. Dus 1 keer in de 3 weken bijvoorbeeld in Nederland. En het liefst dan ook nog in het noorden van Nederland. Ja, hoe fantastisch zou dat zijn? Ja, kennis moet je delen. Hè? Daar komt er eigenlijk op neer dan. Hoe nieuw is dit? Is dit al eerder in het noorden geweest? Of bij ons in de regio? Of landelijk uitgerold? Of hoe? Nou, het concept aan zich is niet echt nieuw. Want het bestaat al, ook in het buitenland. Maar in het noorden is het wel echt uniek. En zeker de aantallen. Want daarmee ga je echt wat bereiken op persoonlijk en op zakelijk vlak. Hoe wij het benoemen, je hebt in 1 klap 400 nieuwe vriendinnen / klanten erbij. En het is ook echt zo, want je leert elkaar echt goed kennen. En als er iemand dan iets nodig heeft van wat jij aanbiedt, ja, dan is het heel dicht bij je. Ja, inderdaad. En jullie zijn vorige maand begonnen ermee. Hoe snel gaat het? Hoeveel vrouwen zijn er inmiddels bij het netwerk aangesloten? Nou, we hebben ons dus begin januari hebben we het de wereld ingebracht, half januari. We zijn nu eigenlijk 1 maand verder. We hebben nu bijna 100 aanmeldingen al, echt leden voor een jaar. En we gaan 6 maart lanceren, dus dan hebben we ons eerste event. En daar verwachten we eigenlijk wel 200 vrouwen. Ja, en wat zijn dan over het algemeen, hoe reageert men er dan op? Want dit is iets nieuws. Is iedereen enthousiast of is het nog een beetje onwennig allemaal? Hoe moet ik het zien? Nou, het enthousiasme verbaast ons ontzettend. Want we krijgen heel vaak de reactie van wat gaaf dat het er is. Dit hebben we nog niet in het noorden. En we hebben ons initieel gericht op Groningen en Friesland. En toen zei Drenthe eigenlijk na een paar dagen, mogen wij ook meedoen? Waarom worden wij uitgesloten? En inmiddels hebben we vrouwen uit 7 verschillende provincies. Dus dat geeft wel aan wat de animo is en hoe men hier echt op zit te wachten. Dat is ontzettend leuk en dat geeft ons nog meer enthousiasme om hiermee verder te gaan. Ja, en wat voor vrouwen komen ze uit allerlei, ik noem het maar windstreken of allerlei branches weg of bedrijven weg? Of is het puur alleen... Nee, het is voor de ondernemende vrouw opgezet. Dus dat zijn veelal ZZP'ers en ondernemers. Maar het kunnen ook vrouwen zijn uit leidende posities bij bedrijven. Maar het kunnen ook vrouwen zijn die niet ondernemen, maar wel de wens hebben om dat misschien ooit te gaan doen. En die graag ondernemende vrouwen om zich heen willen hebben. Om zich daarin toch een beetje gesterkt te voelen. Of misschien mensen die al gestopt zijn met ondernemen, maar die van die leuke ondernemende vrouwen om zich heen een beetje missen. Ja. Dus eigenlijk iedereen die zegt, ik hou van ondernemende vrouwen, die is welkom. Ja, en je had het al even over evenementen. Wat voor events worden er georganiseerd de komende tijd? We hebben eigenlijk 3 pijlers binnen onze club. Verbinden, inspireren en groeien. En alle events die we organiseren, die hebben daarmee te maken. En het is de bedoeling dat we op zakelijk vlak mensen met elkaar verbinden en dat ze kunnen groeien. Dus denk hierbij aan hoe presenteer ik mezelf online. Maar ook een stuk financiën, bijvoorbeeld besparen. Maar ook hoe kun je je vermogen laten groeien. Het is ook vooral heel gezellig. Dus we hebben ook een Ella Bingo met super gave prijzen. Een nieuwjaarsbijeenkomst waarin we echt de doelen gaan stellen. En we proberen dat ook dat het voor iedereen aantrekkelijk is. Hè? Want vergeet de barbecue niet aan het water in de zomer. Aan het water. Het is ook vooral heel erg leuk en gezellig. Ja. En dat willen we echt, dat houden we erin. Dus we hebben een jaarprogramma gemaakt waar we zelf ontzettend blij van werden. Van als ik niet Elle had opgericht, had ik het zelf ook heel graag willen doen. Dus het is ontzettend leuk. Iedere 3 weken komen we samen. De ene keer in Friesland, de andere keer in Groningen.
En dan hebben we de ene keer echt een grootschalig event waar echt 400 vrouwen op af zullen komen, hopen we. Ja. En de andere keer is het ook wat kleinschaliger opgericht. Wat meer ook op thema's gericht. Dus bijvoorbeeld voor mensen die meerdere werknemers in hun bedrijf hebben. Of juist voor vrouwen die meer richting spiritualiteit neigen. En dus dan kun je ook zeggen, nou, dit is juist heel erg mijn onderwerp. Ik haak aan. Of, hey, deze sla ik even over, want dit is niet voor mij. Ja, dus daar hebben ze zelf een keuze in. Dus zo moet je het zien. Maar inderdaad, heel breed zo te horen. Nou, tenslotte nog even. Dames of vrouwen die daarvoor geïnteresseerd zijn. Waar kunnen die zich opgeven? Ja, we hebben een website, ellasociety.nl. Daar kun je je opgeven. En wat ook nog leuk om te vermelden is dat we bezig zijn om een Ella-app te ontwikkelen. Dus via de App Store of de Play Store kun je die downloaden. Kun je jezelf ook heel makkelijk opgeven en aanmelden voor events. En ook onderling connecten. Dus dan blijven we echt met elkaar in verbinding. Dus dat is eigenlijk wel... Wat we doen. En die app die wordt gelanceerd op ons lanceringsevent op 6 maart. 6 maart, dus ellasociety.nl. Carina Roemers en Aisha Krako-Brandsen, bedankt voor de komst naar de studio en heel veel succes. Dankjewel.